Het mooiste kasteel van Nederland kan Samaris in Veenwouden staan. De Schiersteens is als een van 50 kastelen nomineren voor een speciale verkiezing van de ANWB. De Schiersteens is het enige kasteel van Friesland dat nomineerd is. En ik ben van de weinigen van Noord-Nederland. En je doet mij met Muiderslot in Muiden. En met Slot Loevestein en al je van die grote kastelen. En dan je de Schiersteens dus ik bij. Die en door en die op de eerste verdieping, die wie van hout. Die konden ze eventueel in de bron steken of het zien aanbeuken met een grote beamstam. Dus dat wie dan het zwakke punt. Of je kon de meesten uithongeren vanzelf, met een beleg. Het hier net volle skeelt, of de middeleeuwse toer wie aan het begin van de 20e eeuw sloopt. Bijzonder is dat de ANWB hem toen nog inzet had voor het behoud van de Schiersteens. We hebben een keer een schilderijtje gekregen, dat we van familie van een vorige eigenaar. En er staat achterin een stukje opplakt, een stukje tekst, dat komt uit de Kampioen, het blad van de ANWB. En daar staat in dat de ANWB de actie voor het behoud van deze steens steunde omstreeks 1900 heen. Want de eigenaar van Doedenstiers die moeten het oorbreken. Wat maakt het de Schiersteens nou het mooiste van Nederland? Het mooiste is dat het een van de weinige toerkastelen is in Nederland die ik nog te bezichtigen binnen. Want van dit soort kastelen zijn er heel weinig in Nederland. En die te binnen, die ben ik lang net altijd te bezichtigen. Mensen kunnen ons 6 maart haar een stem uitbrengen bij de ANWB. Alle 50 kastelen krijgen in elk geval een plakje in een boek. Dat letter dit hier uitgebracht worden zal.